Welkom terug bij de Next Stop, waar we gaan terugblikken, maar vooral ook vooruitkijken. En dat doe ik samen met Bruno Konings. Bruno, je hebt ons net al mee op reis genomen. Een boeiende reis was het, met als centrale vraag: hoe kan je je medewerkers empoweren door middel van dat hybride werken? Nu, als we op reis staan en als we op reis gaan en we staan even stil, dan komen we tot inzichten. Wat doe jij specifiek om te vertragen en om tot nieuwe inzichten te komen? Goh, ik kom best tot nieuwe inzichten als ik ga lopen, bijvoorbeeld. Ik werk als onderzoeker bij Thomas More. Als ik een nieuw onderzoeksvoorstel moet uitwerken in de echte creatieve fase van tot een concept komen, dat doe ik het liefst als ik wandel, fiets en vooral als ik loop. Dus voor mij is dat heel belangrijk, ook om doorheen de dag even tot rust te komen en eventjes iets helemaal anders te doen. In de natuur, buiten, hoofd leegmaken en intussen nieuwe ideeën laten binnenstromen. Prima. Hybride werken, jij bent er al heel lang mee bezig. Hoe kijk je zelf terug op dat hybride werken 5 jaar geleden? Hoe kijk je daar nu naar? Hybride werk is al veel langer dan 5 jaar geleden aan de gang natuurlijk. Vroeger noemden we dat telewerken of thuiswerken. Ik heb heel lang als zelfstandig journalist gewerkt, dus ik heb niet anders gedaan gedurende jaren. Ik heb voor bedrijven soms 10 jaar gewerkt zonder daar ooit te komen. Dat was al mogelijk van zodra we internet hadden en telefoon hadden. Maar natuurlijk, de technologie is zo hard geëvolueerd de laatste jaren dat het steeds makkelijker wordt. En voor steeds meer mensen om thuis te gaan werken natuurlijk. En daar hebben we sinds corona nog een veel sterkere stijging gezien van de technische mogelijkheden. Ja, het is ineens heel snel vooruit moeten gaan. Maar goed, terug naar dat verleden. Ben je zelf ergens tegenaan gelopen? Heb je zaken geleerd ook uit die periode? Bedoel je van de laatste? Ja, van de laatste 15 à 10 jaar. Wat heb je daaruit geleerd? Twee dingen. Ik denk dat we daar als mens, zoals bij elke technologische innovatie, mee moeten leren omgaan. Dat we afspraken moeten maken, expliciete en impliciete afspraken. En dat we daar nog af en toe tegenaan lopen. Mensen die hun camera niet aanzetten. Maar je hebt nog altijd mensen die de telefoon niet goed oppakken ook. Dus hoewel de telefoon al heel lang bestaat. Dus dat soort zaken. Maar puur technologisch heb je heel basisdingen als een goede internetverbinding die erop vooruit gegaan is in heel veel gevallen. En nog veel beter aan het gaan is met 5G, met fiber en dat soort zaken. We hebben betere computers met betere webcams. We hebben betere oortjes, betere headsets. Dus op dat vlak is heel veel gewijzigd. En de laatste 2-3 jaar zie je ook dat de platformen waarmee dat we bijvoorbeeld communiceren online, Teams, Zoom, Google Meet, dat soort zaken, dat die ook een enorme sprong voorwaarts hebben gemaakt. Oké, die evolutie heb je gezien. Wat zijn voor jou de grootste opportuniteiten gebleken doorheen de voorbije jaren? Wat individueel niveau betreft, de veel grotere vrijheid die er is om te kiezen wanneer en waar je werkt. Op een goede manier, dat je voor heel veel mensen hun job even goed of zelfs beter kunnen doen door dat te doen op een plek waar ze zich fijn voelen, waar ze zich echt goed voelen, op momenten die hen het beste uitkomen. Dus dat is toch wel de technologie die dat heeft mogelijk gemaakt. Oké. De toekomst dan? Ja, we zeiden het al, corona is een gamechanger geweest, heeft gezorgd voor een versnelling. Maar waar zie je dat hybride werken staan binnen een jaar, 5 jaar? Korte termijn zal ik het noemen. Hoe zie je dat? Ik denk dat je daar een onderscheid moet maken tussen bijvoorbeeld kenniswerkers of mensen die in creatieve beroepen zitten. Daar helpen dingen als XR, Extended Reality, VR, dat soort zaken. Heel veel. Dat je bijvoorbeeld een vergadering kan houden met niet gewoon een saaie Teams, waar je alleen maar elkaar in de camera ziet, maar dat je bijvoorbeeld al dan niet nu nog met een headset, maar die gaan ook heel hard evolueren, dat je toch meer en meer het gevoel krijgt dat je echt samen in een ruimte zit, al ben je eigenlijk maar virtueel in die ruimte. Als we dan over holografie en dergelijke gaan spreken, dat je echt, beam me up, dat we dat in realiteit gaan krijgen. Dat we niet echt aan deze fysieke tafel gaan samenzitten, maar dat we
virtueel gaan samenzitten. Daar geloof ik heel sterk in. Op andere vlakken geloof ik ook wel dat technologie zo hard aan het evolueren is, dat bijvoorbeeld software of hardware die je ook thuis hebt, dat die dingen gaat mogelijk maken die nu voor sommige mensen alleen nog maar op kantoor of in de werkplaats of zoiets mogelijk zijn. Je hebt nu heel veel mensen die van op afstand een robot kunnen gaan aansturen. Waarom zou je niet? Nu nog heb je bijvoorbeeld in de auto-industrie heel veel robots, maar sommige mensen moeten toch nog fysiek dingen ermee gaan doen. Misschien kunnen ze binnen een paar jaar die robots of die cobots, zoals het ook vaak genoemd wordt, wel van op afstand gaan bedienen van thuis uit. En dat zijn toch wel evoluties die het hybride werken of het werken waar je wil, voor veel meer mensen gaat openen eigenlijk. Okay. Goed, Bruno, en dat is dan nog op korte termijn, dit en 5 jaar. Maar als je dan, je hebt geen glazen bol natuurlijk, maar als je dan nog verder mag kijken, binnen 20 jaar, 30 jaar, hoe zie je dat dan, dat hybride werken? Ik zie dat nog heel sterk evolueren naar veel andere beroepen dan we tot nu toe zien. Mensen die op dit moment nog niet, omdat ze aan een machine moeten staan, misschien kunnen ze die binnen een aantal jaar van op afstand gaan bedienen. Ook een aantal technische beperkingen. Bijvoorbeeld, als je echt virtueel samen wil zitten, moet je nu een bril opzetten. Ook die gaan kleiner worden, gaan misschien een lens worden, misschien een implantaat, weet ik veel wat. Dan gaat die technologie veel meer naar de achtergrond verdwijnen, waardoor dat je nog een veel vrijer gevoel gaat hebben van waar en wanneer en hoe dat je werkt. Daar geloof ik heel sterk in, dat de technologie dat kan mogelijk maken. Klinkt echt als een futuristische film, moet ik zeggen, Bruno. Maar goed, heel benieuwd wat die toekomst voor ons in petto heeft. Maar goed, als bedrijf, als organisatie, hoe moet je hiermee met dat hybride werken in de toekomst? Hoe moet je daarmee omgaan? Ik heb af en toe een beetje medelijden met HR-verantwoordelijken die nu een kader moeten scheppen, die rekening moeten houden met wettelijke dingen, met verzekeringstechnische dingen, met administratieve zaken, met beperkte ploeg. Heel veel van die regeltjes, heel veel tot wat individu dingen gaan afstemmen. En dat gaat in de toekomst nog alleen moeilijker worden, denk ik, vrees ik. Dus wat ik denk dat zij moeten doen, en zeker ook dat de overheid moet doen, is een kader scheppen waar we eigenlijk veel meer vrijheid krijgen. Dat we zeggen van kijk, we gaan die regelgeving veel meer opentrekken en dat kan allemaal gebeuren daarin. En daar moet de overheid liefst zo ver mogelijk vooruitkijken en zien hoe dat ze rekening kan houden met die evoluties. En waardoor het de administratieve lasten voor bedrijven naar omlaag gaan. En dan gaan bedrijven ook veel meer spontaan zeggen van kijk, dat kan allemaal voor ons. Want nu zeggen ze dikwijls van het excuus is, het mag niet of weet ik veel wat, dus we staan het niet toe. Maar als de overheid zegt van kijk, we zetten het veel breder open, dan gaan bedrijven wel verplicht zijn om zelf ook veel flexibeler te zijn. Hoe ben jij je concreet aan het voorbereiden op de toekomst van het hybride werken? Ik ben er al langer mee bezig. En ook wat mij betreft is dat een evolutie. Ik bedoel, vroeger had ik misschien alleen een webcam of zelfs geen webcam. Nu heb ik een aparte webcam, een aparte microfoon, een groot scherm om bij mij thuis om goed te kunnen blijven communiceren met mensen. Ik kan me inbeelden dat ik binnen een paar jaar misschien ook met andere mensen ga vergaderen met een VR-bril op, die dan hopelijk geïntegreerd is in mijn gewone bril. Oké, klinkt ook heel spannend allemaal. Bruno, tot slot, voor bedrijven, voor organisaties, ze zijn er vooral toe gedwongen nu, veelal, om hybride te werken. Hoe kunnen ze zich nu voorbereiden op die verre toekomst? Welke tip heb jij nog? Ultieme tip? Ja, wat ik er juist zei, een goed kader scheppen dat eigenlijk al meteen rekening houdt met wat de toekomst nog gaat brengen. Zodanig dat je niet om het jaar je regels moet gaan bijstellen. En daar hebben veel... Op een ander vlak, bijvoorbeeld qua mobiliteit, hebben heel veel bedrijven het moeilijk om nu mensen in plaats van een firmawagen een fiets te laten leasen, bijvoorbeeld. Omdat de regels dat niet toelaten. En daar zou ik zeggen van kijk, trek het open, hou het zo flexibel mogelijk dat je je eigen interne administratieve regels niet telkens moet aanpassen, want daar lopen dan HR-verantwoordelijken bijvoorbeeld heel vaak tegenaan.
Oké, ik onthoud een kader scheppen en de vraag naar de overheid toe om toch ook wat meer vrijheid toe te laten. Absoluut. Om het die HR-mensen niet al te moeilijk te maken. Bruno, dank je wel om terug te blikken, maar vooral ook om vooruit te kijken naar die toekomst van dat hybride werken. En u allemaal heel hartelijk dank voor het kijken. Heel fijn dat u erbij was. Tot ziens.